Harald Troost van Koga. We zijn hier bij de presentatie van twee nieuwe frames eigenlijk. Kun je eens vertellen wat er nieuw is bij jullie? Ja, we hebben twee nieuwe frames. De allereerste de Chimera voor de sprintonderdelen. Daarvoor hebben we te maken met dezelfde UCI-regels die we hadden al sinds 2008. Dus beperkt wat betreft de geometrie en de vormen van de buizen. Dus we hebben ons daar gefocust echt op het frame om dat lichter te gaan maken. Door gebruik te maken van een andere lay-up van de carbonvezels. En ook carbonvezels te gebruiken met een grotere treksterkte. Daarnaast hebben we een compleet nieuwe voorvork ontwikkeld. Die ook naast lichter is, ook een veel hogere stijfheid heeft. Naar de zijdelijkse stijfheid, zodat hij meer stabiliteit geeft voor de rijders op de baan. Hoeveel stijver is hij? 28% stijver. Ten opzichte van de vorige Chimera? Van de vorige Chimera, de full fork. En het tweede frame is de TT Track. En dat is in feite, als basis hebben we daarvoor de fiets genomen waarmee Thomas Dekker het werelduurrecord vorig jaar heeft aangevallen. Ja, we hebben die fiets uiteraard heel veel getest. Die bleek een uitmuntende aerodynamische waardes te hebben. Dus dat frame van Thomas hebben we gebruikt ook om de nieuwe TT Track achtervolgingsfiets te ontwikkelen. En daar ligt de focus dus op aerodynamica. En alle Nederlandse baanwielrenners gaan met deze twee frames rijden? Ja, zeker de baanwielrenners. En sowieso in alle teamonderdelen zullen zij met de Koga fietsen rijden. En met name de grootste verwachtingen liggen op dit moment bij de teamsprints. Waar de mannen echt tot de absolute wereldtop behoren. En die zullen dus op de nieuwe Chimera gaan rijden in Rio. Ja, want we kunnen allemaal nog herinneren, de Chimera van Theo Bos, dat was eigenlijk de eerste. Hè? Ja. Hij heeft een behoorlijke ontwikkeling doorgemaakt, die fiets ook, tot waar die nu is. Nee, dat klopt. En wat ik al zei, de vorm, optisch is de vorm nog hetzelfde gebleven. Alleen door de nieuwe voorvork, maar ook door het gebruik van andere carbonvezels, is de fiets veel lichter geworden. En daarmee kunnen we nu een Chimera sprintfiets bouwen die 6,8 kilo is. En lichter mag die ook niet worden volgens de richtlijnen van de UCI.